Bedenkers van nieuwe producten en ondernemers die daarin investeren moeten, kwamen hier bij elkaar in het Louter Wetter Technologie Instituut. Om successen te boeken, moeten beide groepen beter gear werken, zo zei prins Constantijn. Want wetter rekt onder het bestaan van de mensen. Het zuiveren van water, wat hier ook gebeurt, waterzuiveringstechnologie, is natuurlijk ontzettend belangrijk. Maar er verdrinken heel veel mensen door water, omdat er overstromingen zijn, vooral klimaatgerelateerd. En er zijn heel veel mensen die in droogte leven, die ook hun landen niet kunnen irrigeren. Dus eigenlijk op al die gebieden zit het heel dicht aan tegen existentiële vragen over mensen en hoe mensen leven met elkaar. In Wetses wordt werken aan oplossings van wetterproblemen. Bijgelijks hoe je wetter besparen kennen. Een speciaal apparaat waarmee je hand wasje en droeg je, maar net meer als een borrelglasje wetter. De hydrowasser, zoals er heet, had al een soort prijzen won, maar massaal verkeepje, dat is een ander verhaal. Is het zo dat mensen toch heel voorzichtig zijn met de onkeep van nieuwe dingen? Ja, natuurlijk. En het is ook zo dat het is nieuw en het is ook beter dan het oude, maar het mag niet duurder wezen dan het oude. Dus het is ook niet zo dat ze zeggen van nou we leggen er even wat geld bij omdat we nou een prachtig mooie nieuwe methode hebben. Het moet ook weer juist goedkoper worden dan de vorige methode. Maar je moet op de lange termijn zien, zeggen uitvinders. Zoals deze nieuwe douche, die nevens de bedenker 90% minder wetter verbruikt. Hotels hebben al bestellingsdingen, maar de particulieren nog net, want er moet volle meer voor betalen worden. Een beetje normale, een beetje luxe douche is al gauw rond de 2000 euro. Voor deze betaal je 1500 euro meer. Maar als je een gezin hebt met 2 kinderen, bespaar je al snel 400-500 euro aan gas op jaarbasis. Dus je hebt het zo terugverdiend. Om bedrijven warm te maken van nieuwe producten had het kabinet 23 miljoen euro uitlutsen, zoals juist bekend maken. Maar met geld alleen kom je er net. We zijn heel goed in technologieontwikkeling, maar inderdaad naar de markt krijgen en te zorgen dat er ook een markt voor is en te weten hoe de markt zo'n product gaat gebruiken, ja, dat is moeilijk, maar dat is wat we hier vandaag ook proberen te stimuleren.